even meedelen, wat gaat heel uur, maar ik wil nog heel even de prinses. Dat kende intussen wel, dat is ook niet iemand in, nee, hier gewoon niks anders als een hartstikke fijne meewerker voor onze vereniging. En wie is dat dit jaar weer? Ja, iemand die dat ook gedaan heeft en op allerhand gebieden. Je zult hem dadelijk heel zeker herkennen als een mens die aan één stuk dwars door onze vereniging gaat. Mogen we een buurtmarsje voor het ophalen van Macht van de Kerkhof. Hier is Macht van de Kerkhof, die de carnaval kent, ja, bijna ondergeven in de carnaval. Je hebt allemaal de laatste gelegenheid gehad van onze prins Piet, de eerste en zijn adjudanten en de prinses afscheid te nemen. En we gaan over naar een ander heel leuk onderdeel. En het onderdeel is dadelijk, we gaan naar boven brengen, de junioren dansgarde. En de junioren dansgarde, die brengen het schitterende nummer, de showdans Circus Rens. En wat is het mooier dan om zo'n mooie achtergrond te hebben. En ik verzoek mes zo direct de buurtmars in te zetten. En we brengen naar boven. En dan worden we even gewoon kijken op het bledje. Het is de voorzitter. Dat is de prins, prinses, adjudanten. En natuurlijk uiteraard ceremoniemeester Leo Buurtmars alsjeblieft. En drummerlinnekes. Vandaag hebben we natuurlijk het afscheid, jammer genoeg, van onze prins Piet. Maar een van de belangrijke zaken van vandaag, wie wordt de nieuwe ceremoniemeester? Daarvoor wil ik dan nog heel even aandacht schenken namens de vereniging aan onze huidige ceremoniemeester Leo Giebe. Goed zo. We hebben vorig jaar afscheid van u genomen en ook van José die daarachter ergens in de zaal zit. Vorig jaar hebben we dat uitgebreid gedaan. Toen hebben we besloten onze nieuwe ceremoniemeester te laten we opkomen bij het aftreden van prins. Volgende week, maandag 1 februari, dus maandag over een week, is Leo 12 jaar in functie. We hebben met 11 jaar hebben we afscheid van hem genomen. Nou Leo, onze nieuwe ceremoniemeester, we zullen een ganse andere zien. Toen geen opvolger wordt van Tij Koster. Hoe is Tij Koster ergens nog? Tij Koster, hoe zie je? Goed zo Tij. Toen kwam er ook een onbekende voor veel mensen aan, Leo Giebe. Maar Leo, in die 11, 12 jaar heb je op een onverdienstelijke manier, prachtige manier, jou laten kennen als ceremoniemeester. En daar willen we jou hartstikke voor bedanken. Leo, alle woorden hier gezegd, dadelijk heb je een scepter over en hoe waardigheid die bij uw functie huren. We hopen dat je onze opvolger nog even in wilt werken
Want daar zullen een mens zien die natuurlijk ook zijn plaats moet veroveren bij jou allemaal, bij de artiesten, bij de Rood van de Rinnekes en Druimels, ik verzoek even Slee, kom iets dichterbij staan. Kom er iets bij. Ik wil zelf ook even een persoonlijk woordje tot Leo richten. Leo, kom erbij. Want jij hebt nodig, de hand in de rug, de bekende hand in de rug. Ruim 11 jaar stel ik al elk carnavalseizoen paraat. Met Oostaf en met Obel. Ik zelf kan alleen maar mij praten over de laatste 3 jaar. Een jaar als prins en ik heb 2 jaar als vorst langzaam mogen staan. Geen was iemand die niet alleen tussen de groep stond, maar ook boven de groep. Wel wezen, heel even wel wezen, Leo, wat word jij zonder OUC? Onder ons gezag is iemand stelletje mansfotten. Want die UC wil ik toch even naar boven. Met je rust is het pop. Leo vroeg hem mee, heb je een bumpje? Nou Leo, het woord is een O. Nee. Ja, een afscheidspizza moet er toch komen. Ik kan het alleen niet zo snel komen, maar dat is niet erg. Ik heb een klein gedichtje gemaakt. En als je goed luistert, dan zal je zien dat het hier en daar rijmt. Maar dat berust op louter toeval. Daar gaat hij, hè. 2 friet. 2 frikanten. Was het voor dadelijk? Even serieus. 2 allemaal. Om iedereen te bedanken voor de fijne jaren die ik heb gehad, zul je zien dat ik toch nog iemand vergat. Vergat moet eigenlijk vergeet zijn, zoals je ziet, maar anders rijmt mijn gedichtje niet. Ik bedank de dansgarde en alle dansbarietjes die er toch steeds weer waren. We hebben ontzettend veel lol gehad in al die jaren. Alle artiesten, waar ik keer op keer van genoten heb. Ik kreeg altijd de neiging om mee te doen. Maar ja, het Horstentaal, de Horstentaal, blijft voor mij een handicap. De vorsten, waar ik met veel plezier heb naast gestaan. En geloof me, neem nou voor mij aan, het is en blijft voor hen een mooie, maar een moeilijke baan. En natuurlijk José, die in al die jaren klaar voor me stond. En die het toch allemaal maar iedere keer weer goed vond. Ook bedank ik alle prinsen, prinsessen en adjudanten. Jullie waren voor mij allemaal de ster. En niet te vergeten, waar ik dit allemaal aan te danken heb, dat is tenslotte onze eigen prins Ver. En nu, de nieuwe ceremoniemeester als Leste. Ik wens hem heel veel succes en het allerbeste. Zo, nu ben ik klaar met vertellen. En ik zal nog 1 keer, voor de allerlaatste keer... Bedankt. Zonnegoeie hebben we nog niet gehad. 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 Ja, want hier zijn de peugel hier. En is erbij een troontje wordt onderdrukt, maar dat huurt erbij in die sfeer. Het is ook, carnaval is humor, is een lach en een traan. En dat is carnaval, dat hebben we nou zojuist heel druk mogen aanschouwen.
dan wil ik toch overgaan als de ceremoniemeester. En je ziet het goed, vind ik, het uitkomen van toch wel de verrassing van vanmiddag. En de verrassing, dat wordt gebracht door niemand minder dan Jos Keizers. Buutmas. Beste drummels en drummelinnekes, je hebt het al gezien, we gaan er een klein spelletje van maken. We hebben 3 kandidaten die ceremoniemeester willen zien. En ik hoef net te vertellen wie dat zien, dat kunnen zo zien. Dus het wordt het spelletje wie van de 3. Ik ben, en dat behoeft natuurlijk geen uitleg, ik ben de paashaas. En ik wil u vragen, let net op die 2 neven mij, want die zijn overtied een beetje. Tenminste, die huren nu niet. En ik ben blij dat ik mijn ei even kwijt kan. Ik ben over een paar minuten de nieuwe ceremoniemeester van de Dreumel. Ik zal u wel even vertellen dat ik geen Hollander ben, maar ik kom uit Oost. Ik ben de kerstman, maar ik zal zo dadelijk de nieuwe ceremoniemeester worden. Beste jongens en meisjes, Sinterklaas is extra even hier gekomen omdat mijn Zwarte Piet had verteld dat het hier met carnaval erg leuk was. Maar ik zou de oude ceremoniemeester willen vragen of hij even de staf van Sinterklaas wilde vasthouden. Met 2 handen. Met 2 handen graag, ja. En zij 2 hebben gezegd dat zij de ceremoniemeester van de Dreumel wilden worden. Ik word misschien de ceremoniemeester van de Dreumel. Heel misschien Sinterklaas. Ja. We gaan verder met het spelletje en we gaan de eerste vraag stellen. Goeie ceremoniemeester, die heeft altijd een mes in die broekzakken. Dat ziet er niet goed uit voor de middelste. Sinterklaas, ga door gang. Een goede ceremoniemeester heeft een mes in zijn zak. Tegen tuinbonen, paashaas. Souffleurs, ja? Oh, nee. Hofboeren? Wel, dat denk ik ook. Kerstman, wilde je dat even verbeteren? Ik zal het om de Dreumel niet kunnen zeggen, maar ik denk dat het wel tuinbonen wezen. En Sinterklaas, daar hoef ik dat natuurlijk niet te vragen, want daar heb ik het antwoord al bijna verklaard. Wat zien dat? Wat bedoelt u? Tuinbonen in het Horster willen woepen. Nou, vooruit. Wie? Alle 3. En waar is de echte ceremoniemeester aan? Of kan er weer zitten? Nou, staan de echte. Kom. Ja, nou snap ik er niks meer van. Dreumels en drummelinnekes, hier is de echte.
Zo'n goeie hebben we nog niet gehad. Zo'n goeie hebben we nog niet gehad. Zo'n goeie hebben we nog niet gehad. Dreumels en Dreumelennekes die het niet goed verstaan hebben, dit is Guy Wegberg, een broer van 3 mekjes die even alt zien. Ja, dit was onze eigen Kaplan Woutering. De kerstman. Dreumels en Dreumelennekes, je hebt het allemaal gehuurd. Onze bisschop is nog niet weg of ze beginnen alles te delven. Sinterklaas wil de Geo even bekendmaken. Dat lijkt mij heel erg moeilijk, want Sinterklaas is Sinterklaas. Ik geef het woord over aan onze voorspan. Leef Dreumels en Dreumelennekes, het is zoiets. We hebben dan een ineens ceremoniemeester, G. van Wegberg. En zo dadelijk gaan we over tot het officiële gedeelte, het installeren van de ineens ceremoniemeester. Dreumelennekes, nou staat hij dan, onze ineens ceremoniemeester voor de eerstkomende jaren. We hebben al diverse gesprekken gevoerd samen met G en met Tini. En als ik goed zeg word, met John Zin die er gaat beginnen, dan kan dat gaan alleen voortkomen. Dat kan alleen maar hartstikke goed. Eerst wat installeren als lid van de vereniging. En daarvoor hebben we dan de schitspoel. Het vaantje dat erbij hoort, betekent dat hij nou ook bij de uittrekkende groep hoort. En natuurlijk de laatste handeling. Je zult hem overal horen. Het is een ceremoniemeester die zich van alle kanten, van alle dagen zich zal verkondigen met deze bel. En die bel hoort bij deze prachtige persoonlijkheid. En hier is nog een beetje onwennig, ja.